heeft u meegedaan aan de brutale balkons? Ja, ik heb zeker meegedaan met een hele grote groep. Ja, absoluut. En welk thema? Wij hebben met een hele grote groep samen Gouden Dans gedaan, een dansproject voor senioren. En we hebben Gouden Dans als thema genomen en dat zijn al deze dozen die met dans te maken hebben. En welke heeft u dan gemaakt? Deze. Ziet er mooi uit. Ja, hè, dank u. Ja. Heeft u ook deelgenomen aan de brutale balkons? Zeker. En ik ben heel brutaal geweest. Hoezo? Ja. Nou, ik heb reclame gemaakt voor het Festival van Zeeuws-Vlaanderen. Dat zit Dat is in mijn geen bloed. sluikreclame, dat is voor het goede doel. Dat is voor het goede doel. Om de kunst te sponsoren. Ja, ja. U heeft het met veel plezier gedaan, zie ik wel. Ja, inderdaad. Ja. Welk brutaal balkon heeft u gemaakt? Ik heb deze gemaakt. Alleen maar een oog. Alleen maar een oog, maar niet zomaar een oog. Dus het oog van David Bowie. Ik weet niet of u hierin herkent, maar ik zocht naar iets wat intens de wereld in kijkt. En David Bowie, vind ik, heeft een heel uitgesproken hoofd, of had dat. En ja, ik ben een groot fan van. Dus dan kwam ik al vrij snel daarop. Ik heb een mooie foto gevonden en daar heb ik een stukje van naproberen te schilderen. En dat is dit geworden. Het oog van de meester. Het oog van de meester. Ja, dat is echt heel mooi. Ja. Dit brutale balkon? Omdat het thema was bouw. En ik zie op televisie in het nieuws niet anders dan dat bouw vernield wordt. En mensen vernield worden. En die twee wilde ik combineren. En daarom heb ik deze gemaakt. Daarom heb ik ook onderin op de bodem het woord help
geschreven. En de tekst van het enige levende wezen wat uit ideologie zijn eigen soort uitroeit, is de mens. Doreen, heb je ook meegedaan aan de brutale balkons? Jazeker, wat denk je dan? Ja. Samen Waarmee? met Ria. Met dit drieluik, zullen we maar zeggen. Gelijk 3 in 1. 3 in 1, ja. En wat is het thema? Het thema is het brutale van het bovenste balkon. Dat is eigenlijk de burgerschalerij. De burger aan de macht. Dat is de bedoeling. Dat lijkt wel het thema van de rode vrouwen. Ja, maar mag jij vult het in, dat mag. Maar er komt daar een eenzame lader aan, die komt over de Schelde gevaren, klimt naar boven en wil naar het bovenste balkon, want daar is het te doen. Daar is het leven, daar is protest ook en van alles te doen. Maar ook het strand. En ook het strand, ja, van alles eigenlijk. Ja. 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 Recreatie, maar ook protest. Ja, ook een beetje. Ja. Nou. Ja.